ja, tango wel of niet als dansmuziek, dat was een verschil van inzicht en dat verschil van inzicht werd steeds groter. Bovendien vond Troilo dat Piazzolla echt te veel noten gebruikte en daar had hij misschien ook wel een punt. Als we bijvoorbeeld luisteren naar Boedo, een nummer van Giulio De Caro, dan is het toch opmerkelijk wat de verschillen zijn in de verschillende versies die ik even zal laten horen. Je hoort als eerste de versie van Giulio De Caro zelf, uit 1928. Vervolgens Pugliese in 1948 en daarna wat Piazzolla ermee doet. De samenwerking tussen Piazzolla en Troilo is jarenlang op zich een goede en een vruchtbare samenwerking, maar de verschillen van inzicht, het feit dat Piazzolla zelf zich steeds meer gaat toeleggen op klassieke muziek, bijvoorbeeld, wordt toch wel zorgt voor een steeds wat grotere kloof. En in 1944 besluit Piazzolla het orkest van Troilo te verlaten. In 1945 begint hij als orkestleider bij het orkest van Francisco Fiorentino. Francisco Fiorentino was een van de zangers van Troilo, zeg maar de grootste zanger begin de jaren 40, die ook zijn eigen orkest begonnen is. Het zijn opnames waarvan ik, hoe zal ik het zeggen, het is netjes, maar het sprankelt niet helemaal. Luister bijvoorbeeld naar Maria in de uitvoering van Fiorentino met Piazzolla. ¿Acaso te llamará solamente María? No sé si eras el eco de una vieja canción, pero hace mucho, mucho fuiste solamente mía, sobre un paisaje triste, desmayado de amor. En het opmerkelijke is eigenlijk dat deze opname van Piazzolla met Fiorentino, terwijl Piazzolla toch vertrokken is omdat hij eigenlijk misschien wel grootsere muziek, complexer, meer diepgang wil dan dat van een dansorkest. Een opname maakt die eerlijk gezegd vlakker is dan die van Troilo met Marino in hetzelfde jaar. De samenwerking met Fiorentino stopt al na 1 jaar en Piazzolla begint zijn eerste eigen orkest. En in 1946 maakt hij zijn eerste formele, officiële tango, El Desbande. En dat is ook het eerste moment waarop we een glimp te horen krijgen van wat zo specifiek Piazzolla is. Hij doet namelijk iets in deze tango wat in de tango nog niet eerder vertoond is. Het komt nu.
El Desbande. Eigenlijk zou Piazzolla vanaf dit moment zijn weg naar de Tango Nuevo kunnen kiezen. Zo is het alleen niet helemaal gegaan, want Piazzolla was verscheurd of in ieder geval zoekende naar wat hij nou echt wilde. Wil ik tango muziek blijven maken? Wil ik bandoneon spelen of wil ik piano spelen? Wil ik orkestleider van een klassiek orkest worden? Wil ik componist worden? Piazzolla wist het niet helemaal. Eind jaren 40, begin jaren 50 hangt hij zelfs een bandoneon aan de wilgen. Hij wordt een tijdje fulltime componist. Hij componeert filmmuziek, hij componeert klassieke stukken en hij componeert ook nog tango's. En best bekende nummers als Para los Circe, Preparense, Contratiempo en Triunfal. Hij blijft wel aan als arrangeur voor diverse orkesten, waaronder Troilo en Fresedo, José Basso, Francini Poncher, om er een paar te noemen, die ook zijn werk opnemen op de plaat en met succes. Aangemoedigd door Ginastera zal hij in 1953 meedoen aan het concours Fabien Seviski en hij weet dat concours te winnen met het klassieke stuk Buenos Aires Tres Movimientos Sinfónicos. De hoofdprijs is een bescheiden geldbedrag waarvoor je in ieder geval naar Europa kunt reizen en lessen bij Nadia Boulanger, Juliette Nadia Boulanger, op dat moment de beroemdste muziekpedagoog ter wereld. Piazzolla en zijn vrouw vertrekken naar Parijs voor de lessen bij Nadia Boulanger. Hij laat haar zijn klassieke stukken zien en horen. Nou, dat vindt ze best netjes, dat ziet er goed uit, dat klinkt goed. Daar is weinig mis mee, maar zegt ze, waar is Piazzolla zelf? Waar ben jij in deze muziek? En na enige tijd laat hij haar schoorvoetend wat horen van Triunfal, de tango. En als ze dat hoort, zegt ze, dit is wie jij bent. In jou zit de tango, in jou zit Argentinië. Vergeet dat nooit en blijf bij degene die je bent en de muziek die van jou is. En Triunfal in de versie van Troilo klinkt zo. Dat was Triunfal, opgenomen begin jaren 50 door onder andere het orkest van Anibal Troilo in de periode dat Piazzolla zelf geen muziek opnam. Daar in Parijs ontmoette hij ook Gary Mulligan, de jazzsaxofonist, met wie hij later nog een plaat op zou nemen. En dat was voor hem ook wel een belangrijk iets, want in Parijs bleek dat de wereld van de tango en de wereld van de jazz niet per se twee gescheiden werelden hoefden te zijn, wat het in Buenos Aires wel was. Dat waren in Buenos Aires werelden waar geen uitwisseling tussen was, dat je hield van het een of van het ander. En in Parijs merkte hij dat zowel publiek als ook muzikanten elkaars muziekstijl konden waarderen en dat dat ook samen kon gaan. Wat hem ook sterkte in zijn eigen opvattingen en wat natuurlijk paste bij zijn eigen jeugd, waarin al dat soort muziek eigenlijk van het begin af aan aanwezig was geweest. 1955 keert Piazzolla terug naar Buenos Aires
En dat is een bijzondere tijd, want 1955 is het moment dat de eerste regering van Juan Perón omver wordt geworpen. En de nieuwe machthebbers hebben niet zoveel op met de traditionele tango. Zoals dat vaak gaat in Argentinië zijn de wat rechtsere regeringen meestal geen fan van de tango, wat toch echt de muziek van de arbeiders en de armen is. En ze vinden dat het tijd wordt voor een nieuw soort tango. En eigenlijk wordt door de nieuwe machthebbers en de culturele katernen die ook een beetje in die geest schrijven in die tijd, wordt Astor Piazzolla naar voren geschoven als de weg waar de tango naartoe moet gaan. En de bedoeling is dan ook eigenlijk dat Piazzolla, zoals Troilo daarvoor deed, zeg maar de traditionele en de vernieuwing bijeen zal brengen. En dat dan de nieuwe toekomst voor de tango wordt. Zo zal het niet gaan, want in die periode komt de rock'n'roll op. En de porteños in Buenos Aires die hebben helemaal geen zin om te gaan dansen op muziek van Piazzolla die daar ook veel te ingewikkeld voor is. Piazzolla die zelf ook helemaal niet bedoeld heeft om muziek te schrijven om op te dansen. Dus de porteños die gaan rock'n'roll dansen. Dat is de muziek die je hoort in de clubs en de cafés. En Piazzolla treedt wel op in grote zalen, krijgt goede recensies. Maar heeft eigenlijk niet zo heel veel werk. En Piazzolla besluit dan ook om Buenos Aires weer te gaan verlaten. Maar voordat hij dat doet, schrijft hij wel een aantal nieuwe tango's. De tango nuevo wordt eigenlijk in die periode echt geboren. En dat klinkt onder andere door in Marrón y Azul uit 1957. Astor Piazzolla keert terug naar New York, waar hij in zijn jeugd opgroeide. En hij is van plan om de Verenigde Staten aan zijn voeten te krijgen. Hij gaat het doen met een mix van jazz, tango en wat op dat moment in de VS heel populair is, Latijnse ritmes zoals de mambo. Hij tekent bij het Tico-label en daar zitten niet de minste Latin-artiesten, daar zit onder andere Tito Puente. En hij gaat daar 2 platen opnemen. Eén ervan heet Take Me Dancing, The Latin Rhythms of Astor Piazzolla and His Quintet. En dat is wel wat ironisch voor de man die vond dat tango niet per se was om te dansen. Om bij te dragen aan de verwarring, ook zijn achternaam staat op de LP-hoes verkeerd gespeld. Het wordt niet een heel groot succes. Het is ook muziek waarbij je de invloeden van de tango nog nauwelijks hoort. Zoals bijvoorbeeld in dit nummer van George Shearing, Lullaby of Birdland. Lullaby of Birdland in een Latin orchestratie met een niet meer herkenbare Astor Piazzolla. De platen worden niet een groot succes. Gevolg is, Astor heeft weinig geld, zit eigenlijk aan de grond financieel. Dus hij moet erbij klussen en een van de klussen die hij doet is het arrangeren van Latin muziek voor andere Latin orkesten.
die ook bij hetzelfde label onder contract staan. Eén ervan is het orkest van Pete Terrace. En hij maakt voor Pete Terrace de arrangementen voor de LP Cole Porter in Latin America. Luister naar So in Love. Pete Terrace Orchestra met arrangement van Astor Piazzolla in So in Love, een nummer van de maestro van de American Songbook Cole Porter, origineel uit 1948 uit de musical Kiss Me Kate. In deze versie blijft behoorlijk dicht bij het origineel. Er is nog hoop voor de tango. Juan Carlos Copes en Maria Nieves beginnen de grote tango-shows waarmee zij rondreizen. En in 1959 wordt Astor Piazzolla de muzikaal leider van deze tango-show. In 1959 in Puerto Rico zijn ze en dan krijgt Astor Piazzolla het bericht dat zijn vader is overleden. Hij trekt zich terug op zijn hotelkamer en schrijft Adios Nonino, in Nederland vooral bekend van de traan van Maxima.